Welcome, Aarde Mensen. This is the full moon voor de eerste full moon voor de jaar 2021. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, positive alignment of energy. And this is voor de Stier Maagd Steenbok Mensen. Now, de bericht voor deze full moon Aarde Mensen is dat some sort of a situatie that you have in the verleden waar je hebt geld genomen onder false pretent. Ik zie dat het is nou boven water gekomen. Ik zie verdriet voor jullie mannen. Mannen 45 jaar en ouder. Ik zie heel veel verdriet. Ik zie dat mensen is nou gezien dat jullie mannen was niet eerlijk en oprecht. En ik zie dat jullie mannen echt is in het nadenken over wat je hebt gedaan in het verleden. Heel veel informatie komt uit over jullie mannen. Mensen is nou van op de hoogte wat jullie mannen hebben gedaan. En hoe jullie mannen hebben gecreëerd heel veel valsheid en deceptiveness. En hebben betaald of geld genomen. En nou alles is boven water gekomen. Nou, we gaan even kijken wat is hier. Eerst beginnen wij te kijken de zonreizen mensen. Dat is mensen dat is geboren 6 uur 's ochtends tot 6 uur 's avonds. Nou, we hebben gezien dat jullie zonnemensen heeft in het verleden geld uit betalen of genomen onder false pretent en nou iedereen heb je onder de bos gegooid. Sommige van jullie veel mensen hebben geld gekregen om zo'n soort van documentatie te falsificeren en informatie te geven en de mensen informatie te access. De informatie is nou uit dat jullie hadden geld gekregen of geld betalen om dat te doen en mensen is nou van boven op wat is hier gebeurd. Dus heel veel van jullie mensen, het is in het verleden en ja, als je hebt geld gekregen of geld gekregen om iets te doen, dat was niet van boven water. Ik zie dat mensen is nou van op de hoogte gezien en je bent aan het vuur uit te blussen, zeg maar zo. Vuur uit te blussen. Dus vanaf daar dan recognize je wat hier speelt. Want je zit gewoon vuur uit te blussen. Om deze situatie onder controle te krijgen. Mensen die is op verliefde en is open verliefde. Het is best wel een goede full moon waar je kan iemand ontmoeten of je komt iemand tegen. En de tweede week verdriet. Komt hier op verdriet en een eind voor een advocaat dat heeft some sort of a situatie gedaan, some sort of a documentation geaccess, some sort of a eind, some sort of a verdriet. Mensen is nou van op de hoogte. Ik zie dat mensen is nou achtergekomen wie hebben die informatie geaccess. En verdriet is hier voor degene. Dus sommige van jullie Steenbok mensen hebben samengewerkt met iemand anders om some sort of informatie, documentatie te access. En nou, mensen is nou van op de hoogte wat is gebeurd en wat u heeft gedaan. In de derde week, succes met heel veel geld. Succes komt uit omdat mens is nou van op de hoogte. Dat sommige van jullie het geld genomen. En dat was niet van jullie. En ik zie some sort of a problemen waar mensen hebben geld aan u gegeven. Dan ben je nou in je rug is dat mensen, ik zie dat je gaat even zeggen, ja, ik heb het gekregen om deze persoon even contact met mij opgenomen om some sort of informatie te access. En ik zie dat de mens gaat even zeggen, ja, maar je weet dat je zal in de problemen komen. Dus ja, nou wil je terugkomen nadat je hebt het geld verbruikt of het geld genomen. En je wil gewoon gaan vertellen dat ja, ik ben
degene, maar ja, je hebt geweten en wat zal de outcomes en ja, van één action heeft best wel een reaction. En ik zie dat jullie Steenbok wil echt jullie Steenbok wil echt de fouten iemand anders geven, maar die gaat zeggen, ja, je had geweten dat je mocht het niet doen, dus waarom heb je dat nou gedaan? Dus ik zie vanaf daar dat mensen gaat even zien wat is gespeeld en wat is gebeurd. En je wordt succesvol omdat je gaat even overkomen deze situatie, maar verdriet is hier vanwege door dat je wordt gezien als ja, je bent fout, want je hebt toch de geld genomen, oké? Dan zien wij soms soort van situatie in de laatste week met een ramlie of een boodschapperperson. En sommige van jullie is nou zoiets als, Jezus, waarom heb ik in zaak gegaan met deze man? Waarom heb ik niet gezien dat deze man was niet eerlijk en oprecht? En ik zie, je zit allerlei dingen, allerlei vragen, allerlei dingen te zeggen. Maar ja, het heeft mee te maken met geld. Iets mee te maken met geld. Iets mee te maken met, ja, dat is wat je wil. Het heeft mee te maken met geld. En daarom ben je in deze situatie gekomen. Dus je hebt alleen jezelf te danken hiervan. Vanwege dat je was van op de hoogte. Dat ja, je bent niet van op de. Je weet niet wie deze persoon is. Deze persoon is gewoon in je leven gekomen. Maar je bent niet van op de hoogte wie is deze persoon. Je hebt gewoon geluisterd. En heb nooit onderzoek als deze persoon echt de waarheid spreken. Maar je neemt deze persoon aan. En je neemt de geld en je neemt deze persoon aan. En niet geweten dat, wat je hebt gedaan. Of wie deze persoon is. Je hebt nooit een onderzoek gedaan. En nu, ik zie dat, ja, met all of this, je bent nou zoiets als, ja, waarom, ik zal even moeten vragen. Of ik zal even moeten onderzoeken wie deze persoon is. Maar nee, het is gewoon bam. Je bent gelijk daarin gekomen en alles gedaan. En nu ben jij in de problemen. Dus heel veel van jullie ook zitten na te denken aan je man of je boss of supervisor of leidinggever. Dat is een ramlie of een boodschatter. En ik zie dat sommige van jullie gaan besluiten om deze persoon achter jou te verlaten. Je hebt genoeg van deze persoon nou. Je dacht, waarom had ik een nieuwe jaar gestart met deze persoon? Omdat het is hetzelfde situatie. Niks is veranderd. Oké, we gaan even naar de Moonrising mensen. Dit is voor de mensen dat is geboren 6 uur 's avonds en 6 uur 's ochtends. Nou, dames en heren, ik moet best wel zeggen, some sort of info situatie komt op voor jullie mannen. Mannen 50 jaar en ouder, je moet nu echt goed kijken wat je hebt gedaan. Some sort of informatie, some sort of situatie is nou gespeeld. En now you recognize dat jullie hebben niet de juiste beslissing genomen voor een kind in het verleden. En nu komt alles even boven water. En nu mensen is van op de hoogte dat u even de beslissing voor het kind kan maken. De moeder had geen rechten. En now you realiseer waarom de kind is in zoveel problemen gekomen. En nou, je begint nou om te zien dat misschien de beslissing dat je hebt genomen in het verleden was niet de juiste. En nou het komt terug dat jij zit nou om te bekijken en te realiseren, het was niet de juiste beslissing. Dus heel veel van jullie mannen, ik ken een kind, maar sommige van jullie mannen,
Het kan een zakenpartner. Sommige van jullie mannen. Het kan iemand dat je heeft in contact gekomen. En nou je realiseert dat, hey, zo deze mens, nou recognize dat, deze mens, either was niet in, niet de juiste mensen, of de manier dat je hebt je kind opgebracht, je realiseert, het ziet niet goed uit. Ja, vanwege doordat je hebt beslissing voor de kind gemaakt, dat was niet zo goed. En nou je recognize je fouten wat je hebt gedaan bij je kind. Dus heel veel van jullie mannen is nou van op de hoogte en recognize dat some soort of beslissing dat je hebt gemaakt in het verleden, it was niet goed. En door wat je hebt gedaan, het creëert issue voor een kind in je leven. En nou je realiseert, Jezus, hoe kan ik dit nou beter? Hoe kan ik het nou dit kan repareren? Is het te laat? Oké. In de tweede week, mensen gaat even zien de deceptive spelletje. En je kan het best wel zien, mensen, de 8 van zware. Mensen is nou van op de hoogte de valsheid, dat was gespeeld. Om chaos te maken met de situatie. Dus in de tweede week, mensen is nou van op de hoogte en recognize dat mensen creëren some sort of a chaotic situatie rond jullie, Steenbok mensen, of rond jullie mensen, om even chaos te creëren, zodat anderen zal niet weten wie is de juiste persoon. En jullie kunnen daar aan werken, of jullie hebben daar tegen gewerkt aan iemand. However it is, the chaos is now resolved in de tweede week. En mensen is van op de hoogte wie is de juiste persoon. Dan in de vierde week, de derde week, verdriet voor een ram, lief, boodschap persoon. Mensen is nou van op de hoogte dat deze vrouw afgelogen. En deze vrouw heeft genomen geld, nummeren op dat was niet voor ze. En nou mensen recognize dat deze vrouw heeft heel veel gelogen en heel veel gewerkt met een ram, lief, boodschap man. En nou mensen hebben de netwerk gezien tussen deze mensen en de leugens en deceptiveness van deze twee mensen. En hoe ze hebben gecreëerd some sort of a horrible deceptive spelletje voor anderen. En dat het is een situatie, het is een ding dat deze mensen hebben gedaan een heel lange tijd. En mensen is nou van op de hoogte, de horrible deceptiveness that was created. Dus, dus, at the end, we recognize dat jullie Steenbok komt hierover. Jullie Steenbok komt hier out of the situatie. Ik zie dat de rechter gaat even tegen deze ramlige boodschappenvrouw. Echt, die rechter gaat even zeggen, nee, wat je hebt gedaan samen met deze man was niet eerlijk. En wat ik zie nou en recognize is dat de rechter komt keihard op een ramlige boodschappenpersoon en een ramlige boodschappenvrouw en man voor wat ze hebben gedaan. Wauw. Dus mensen, je komt hier best wel uit, omdat de rechter gaat even realiseren dat deze vrouw en deze man zit some sort of a shadow company of false situatie voor heel lange tijd. So it says
ze zijn headhunters of ze zijn notary en dat soort of ding. Die zit soms soort of een false situatie te spelen voor een heel lange tijd. En nou eindelijk ze worden gepakt. En ik zie dat de rechter gaat echt zorgen dat deze vrouw echt tijd kunnen krijgen om te realiseren wat ze hebben allebei gedaan. En de leven, mensenleven dat ze hebben op de spel gezet. En dat de spelletje dat ze dacht het was een spelletje, hebben bijna de leven van een vrouw bijna gekost. En ik zie nou hier, ze gaat het echt recognizen. Dat ja, ze heeft echt de vrouw leven bijna gekost. De vrouw of diegene dat die mensen hebben tegen gespeeld, zijn leven is nou aan een spel. Oké, vanwege de valsheid dat ze heeft gecreëerd rond deze persoon. Dus, dames en heren, thumbs up, thumbs up, thumbs up. Ik spreek jullie. Dit is een krachtige energie voor jullie. Namaste, tot volgende keer.